RTV NOF. Zomerradio. Zomerradio. Jaap, waar ga je alweer op de bank? Ik ga hier op de bank 12 vrouwen zitten, Tjikke en Hinke. En die meidjes zelf winnen. En hoe gaat dat in Singong, het wienmeidjes en Tjikke? Nou, dat kan ik je correct vertellen. Dat is een heel arbeidsintensief putje is dat. We gaan eerst te ziekjen, de natuur in. Nou, daar genieten we al heel erg van natuurlijk. En dan slepen we amers vol met vlierbesten, slepen we naar huis. En dan gaan we dus thuis zitten. Mijn topkoppen scoort, de skelk voor, een varken erbij en dan al die bijkes er struisje. Zodat we dus kilo's massa hebben. En dan wegen we ze af en dan komt het nodige zoeken erbij. En de gist komt erbij en wetter komt erbij. En dan komt het dus in amers onder een doek. En dan laten we het voorgisten. En dan na een dag of 4 of 5 dan hellen we die droesem die er dan boven komt, die hellen we er al af. En dat lezen we in de vergieten, dat laten we uitlekken. En dan komt het dus in een glazen flessen met een wetterslot. En waar is dat wetterslot precies voor? Dat is om dus de druk erin te houden. De druk in de flessen. En het wetterslot, als het te volle druk is, dan jouwt er steeds een bloepje. En dan we houden de druk op die manier dus in een flessen. En zo komt het dus, zo zet de gist die zet dus de suiker om in alcohol. En ik kijk even naar Hinke, want Tjikke zei, Hinke had er het meest verstand van het proces van mijn meidje. Van in zo'n vruchtenwin, hoeveel procent alcohol komt erin? En weet je dat van afhankelijk, hoe het percentage alcohol erin komt? Het percentage alcohol, dat komt mij terug hoeveel suikerbroekje. Als je een prottensuiker bij een vruchtenwin doet, dan gist er volle langer en dan heb je dus een volle hogere alcoholpercentage in de wijn. Doe je er minder suiker in, dan houdt er jij erop van gisten, dan staat er stop, zeggen we. En dan is het klaar. Alleen je moet er ook weer om denken dat er net een gauw stopt, want dan heb je hem te zwier. En je kan beter wat suiker toevoegen, want er bij wij lukt net. Nee, hoeveel gist maakt er bij? En hij gist water, ik nog wat de oorstijg of net? We doen gistvoeding en pecto-enzymen. En pecto-enzymen die kleren de wien. Oftewel die maakt je de wien helder. Want als je eerst het sap in de flessen dost, dan is dat troebel. Dus dat moet bezinken. Nee, nou dat is duidelijk bezinken. Dus uiteindelijk komt de rommel en de gistcellen komen op de boom van de fles. En na een week of 6 hevelen we. Oftewel, we doen een slankje in een fles. De flessen staan op hechten. En dan hevelen we hem weer in skinnenflessen. En het laatste boompjes, 's morgens, smitten we weer voort. Ja, want je maakt je net alleen de vleer bij, maar ook wel van orenvruchten, begrijp ik. Je kennen van alle vruchten. En van gessen en kroeden. Overal kun je wel wien vermijden. Maar we doen het in het hoofdzaak van fruit. Want dat vinden we wel het lekkerste. Maar we hebben op een knibbel in het Lauwersmeergebied West om heensteblom. Heensteblommenwien, dat vind ik wel heel speciaal. En hoe smaakt dat? Kun je dat uitleggen? Hij smaakt een beetje gessig. Hij smaakt wel, maar we maken hem net weer. Maar ja, dat jij dus bij ons wiengilde. En dan hebben we één keer hier een projectwien. Oké, een projectwien. Een projectwien. Dat is weer een project. Want ik hoor eens een keer dat het wien maken is van een suikerbiet of bieten. Gaan we dingen. Dat we echt net weer. Nee, ik moet zeggen, ik heb een keer die bietenwien proeven, maar dat lijkt me echt net. Nee, die wien beetje, maar dat we de fout van uzelf, want je moet alleen het hart van de suikerbiet broeken. En ja, dat moet je weten. En wie ben wel eens wat zuinig. Dus we moesten zo vol mogelijk het vlees van de suikerbiet broeken. En dan heb je een blauwe modder. Ja, en het wiengilde, hoe lang bestaat dat al daar bij Kalmersberg, het wiengilde? Het wiengilde dat zit nu vestigen in Burgum. Bij de Friese wienmakers. En nou vreeg je me al hoeveel jaar het wie besteden. Ik denk van 35, 40 jaar. Dat is al een heel mooi skoft. En in zijn skoft, ja, dan spiet ik nou vallen er ook wat leden en horen leden op. Je bent op zoek naar je leden, begrijp ik. We zijn op zoek naar je leden. Daar zijn we heel blij mee wezen. Want we hebben nou wel wat leden op papier. Ik denk van een 30 leden. Maar er zijn een paar mensen die het oud binnen. Die mij hun nek oud nemen, want die ben wel bij de 80 om. En dat valt net aan om bij het wintertijd naar ons gildejon te komen. Dus je moet veilig wat jongere onwas hebben. Ik al ben 80 plus, dus ik welkom, ja?
Nee, wat is nou het allermooiste van het zelf wienmeidje? Ik neem Montpro, of net? Ja, uiteindelijk is dat wel het allermooiste als een slager wien lekker van proeven kist. Maar als je in de natuur bent, want we halen vaak alles zelf uit de natuur, dan is het echt al heerlijk om lekker in het veld te banjeren en het fruit te plukken. Dat is al een prachtige dag, want we zijn ook een pad bezig. Dan zie ik mij en Hamon en dan ben we met z'n fjouwen of met z'n zeizen een hele dag ontplukken. En dan daarna een hele dag struisje. Ja, het van de baan van de doekje al heel in. Het is een heel arbeidsintensief proces. En ik ben op zoek naar je leden. En ze kennen op internet denk ik ziekje op het wiengilde in Burgum. Ja. Friese wienmakers. Dus meesten die graag wienmaatjes willen of het keer leren willen of een keer gewoon langskomen. Wijnmakers, Friese wienmakers gilden in Burgum. Ik zou zeggen, dank u wel, Tjekke en Hinke, voor dit peteer over het zelf wienmeidje. Graag die. RTV NOF, Zomerradio. Zomerradio.